Halvert van een mooi betiet. Op de enigste boot die het naar Ameland gaat zitten maar 30 meesken. Het binnen eilanders en een enkele toerist. Op een boord blijven we in een auto zitten. Dus ja, we hebben in wezen weinig contact met mensen. Ja, hier steen je nog even. Maar anders dan zullen we net vallen. En we zitten er in ons eigen huisje. Toeristen is wel vregen om vooral thuis te blowen. Dat is te vernemen in het centrum van Nes, dat de stritten uitstaan binnen. Bij Burgemeester Stoel zwargt tussen stilte voor dubbele gevoelens. We hebben opgeroepen om niet onnodig te reizen, zoals Mark Rutte dat ook heeft gedaan. Ga niet onnodig op pad, om te zorgen dat we op dit eiland de medische voorzieningen niet te veel uitdagen. Maar normaal gesproken is het natuurlijk hartstikke welkom dat mensen hier naartoe komen en genieten van deze mooie omgeving. Gewoonweg komen er in het Peerske weekend 14.000 toeristen naar het Ameland toe. Nou binnen dat er dik 1000. Fietsenverhuur Nobel, met 3 vestigings op het eiland, had je het nog geen fiets verhuurd. Het seizoen is nu al verlen. Dat is niet meer in te halen. Alles wat nu al is geweest, alles wat we niet verhuurd hebben, alle annuleringen tot aan in ver dit jaar al, wat allemaal al terugbetaald is. Het is allemaal niet meer in te halen. Groepen komen niet. Normaal is juni de groepenmaand. Restaurants en cafés binnen dicht. Haast alle huisjes worden annuleerd en de meeste winkels binnen behind iepen. Annette Kienstra had 3 zaken, maar had ze failliet sletten. Ze stelt voor om toeristen gauw weer welkom te hieten. Ik denk dat het voor hier echt goed is dat er zometeen weer wat ruimte komt. En er is hier genoeg ruimte. Het eiland is groot. Het is hier gebaseerd op 40.000 mensen. Hè? De supermarkten, de winkels, de horeca. En het stroom is hier groot. Dus als je dat met gepast afstand bloot dwan of geen dwan, dan kun je best wel het meeste komen. Ik denk dat het echt goed is. Want wij kennen hier op Ameland echt net zonder toerist. Zoveel is het nog net. Het bloot voor eerst stil. En ze had deze toerist het stroom haast voor haar alinnen. In deze rare tijd, de coronacrisistijd, gaan we toch nog even genieten van het mooie weer op het strand. Het is wel heel rustig, maar we nemen het er nog even van.